Ja, vakantieproject. Ik ga natuurlijk niet zeggen dat het van mijn vrienden Cor en Don zijn natuurlijk. Want ja, je mag geen reclame maken natuurlijk. Maar dat is natuurlijk zo'n projectje die dan op je pad komt en dat je dan ineens 700 keer in een reclamespotje zit. Dat is een leuk projectje, dus even weg uit Nederland. Je kent me wel, toch? Mensen denken dat ik altijd op vakantie ben, weet je dat? Maar ben je niet op vakantie? Nee, ik heb, dan zit je bij de kapper, gaan mensen je herkennen. Je zit in de trein, mensen herkennen je. Het is toch anders even geworden dan daarvoor. Toen was ik meer eigenlijk bekend van de liedjes. En nu wordt ineens die kop ook bekend. Alleen nu moet het allemaal nog tezamen smelten. Dat ze weten dat Roy Raymonds van vakantie is. Maar ook van die reiger en van die knalrode rubberboot. En van alle projecten natuurlijk. Nog steeds het album natuurlijk. We hebben nu nog 3 stukken en dan is het album klaar. Maar ja, mij kennende ben ik nooit tevreden. Dus waarschijnlijk gaan we wel weer schrappen en nieuwe dingen doen. Ik ben eigenlijk nog steeds een liefhebber van mooie liedjes. Terwijl ik eigenlijk altijd feest doe. Maar ja, we hebben een goed dingetje in elkaar gezet. We weten nou de lijn van Roy Raymonds. Want Roy Raymonds was natuurlijk dan weer een dromer. En dan weer een 1000 poten klompen. Dan zat hij in een rubberboot, dan ging hij weer vliegen. Er zat nooit een lijn in. En die lijn hebben we nu uitgestippeld. Ja, en op een gegeven moment moeten al die elementen samenvallen. En ja, dan hopen we dat de mensen een beetje de herkenbaarheid krijgen van dit is Roy Raymonds. En dat ze allemaal natuurlijk massaal naar mijn optredens gaan. Ik roep al ongeveer zo'n 5 jaar dat ik op vakantie wil. En dan kijk ik altijd Mark aan en zegt ja, Mark is trouwens mijn begeleider. Die zegt van je moet je vakantie plannen. En net op het moment dat ik mijn vakantie wil plannen komt er weer zoiets leuks. Dan ik denk van nou laat maar even. Vakantie komt nog wel, toch? Dan komt er weer zo'n projectje. Ik ga gewoon in Oostenrijk op vakantie, toch? 4 maanden. Nee, ik heb eigenlijk altijd vakantie. Mijn leven is gewoon hartstikke leuk. De mensen om me heen zijn erg leuk. Ik voel me goed. Dus ja, heb je eigenlijk dan behoefte aan vakantie? Nee. Ik vind het wel lekker. En als ik thuis ben is mijn vakantie. In Limburg met mijn hondje. Lekker wandelen, een paar dagjes thuis. Nou, dat is ook wel een beetje vakantie, vind ik. Toch?